Zo, we hebben hier 2 keer de Thundering Heavy staan, 25 shots. 1 keer de versie van, van vroeger zeg maar, van vorig jaar. En 1 keer de nieuwe. De nieuwe is de kleine, die is ook een stuk goedkoper geworden. Omdat natuurlijk veel meer in een doosje paste. Dus ook meer in een container vanuit China. We gaan eventjes kijken of ze even hard gaan. Ja, en wat ze met de tempo en zo hebben gedaan. Dus we gaan de cakes eventjes naast elkaar zetten en vergelijken. Nou, wij danken LVT. Over en uit. Nou, die ging gewoon even hard. Alleen die grotere ging iets langer. Ja, die grotere ging langer. Ja, iets langer. De mines. Ja, inderdaad de mines. Maar voor de rest qua knal is hetzelfde. Voor de rest...